Ga je lekker rijden? We gaan iets wat speciaals doen vandaag. We gaan namelijk horseboarden. En wat is dat? Ja, horseboarden, nou, moet je zomaar even kijken. Ik ben eigenlijk altijd, voordat we gaan boarden, heel suf. En misschien dat ik energie bespaar. Alleen op het moment dat de boord gaat, dan komt er echt een adrenaline kick elke keer weer. Horseboarding is een extreme sport. En je werkt als team samen. Dus ik ben ruiter en Jasper hier is de boarder. En het paard Salvador. En dan moeten we samen een parcours afleggen en dat gaat op snelheid. Dus degene die het snelst het parcours door is en de minste fout heeft gemaakt, die wint. Dus laat jullie alsjeblieft nog 1 keer horen. Voor het team, Fearless! Met Iris, Bonnie Salvador en haar vriend als boarder Jasper. Ik ben niet heel sportief. Heel eerlijk, ik heb vroeger wel geprobeerd verschillende sporten. Ik heb een heel klein poosje op voetbal gezeten, maar dat was nooit echt voor mij. Ik was echt een huismuis, als ik het zo maar mag zeggen. Maar met het horseboarden was echt iets wat mij wel te pakken had. Dat had ik eigenlijk nooit echt verwacht van een sport. Strakke bocht, ja? Je wil overspringen, toch? Ja, goed zo. Ik ben natuurlijk echt een paardenmeisje. Dus toen Jasper en ik samen kwamen, toen heb ik hem wel een beetje meegetrokken de paarden in, zeg maar. Dus vooral om dan iets samen te kunnen doen met de paarden, ja, dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, en vooral ook, ik was in het begin zelfs bang voor paarden toen ik met Iris kreeg. En om daar dan inderdaad helemaal in mee betrokken te worden en dan uiteindelijk dit te kunnen doen samen, dat is super tof. Maar Salvador is mijn paard en dat is gewoon een grote puppy bijna. Dus toen hij met Salvador omging, kwam het eigenlijk wel. En daar gaat ze! Leuk en Salvador, weet wat ik bedoel. Kijk, prachtig geluid, Jasper, handen keuren. We begonnen best wel onderaan, want we kwamen natuurlijk in een groep met mensen die het allemaal al deden. Maar we komen steeds dichter bij de top 3 eigenlijk. De laatste wedstrijd waren we 4e. We zaten er net naast. Maar aankomend seizoen gaan wij natuurlijk wel winnen. Ik bedoel. Heel mooi, heel mooi. Dat Jasper mooi dan. Oh jongens, dit is spannend. Dit is spannend. Naar die 90 graden. Of wordt het Fearless? En vindt Salvador het ook leuk om Jasper achter zich aan te hebben bungelen? Ja, nou hij merkt er eigenlijk niet zoveel van. Want hij staat natuurlijk op wieletjes. Dus volgens mij vindt hij dat helemaal prima. Vind je horseboarding leuk, Salvador?